Hier in deze loods om de Apollowij komen motorleerhavers vaak op sneeuw bij elkaar om te sleutelen. Maar er zit ook een kantine op de eerste verdieping en dat mag net van de gemeente. Ik weet niet of het hier een georganiseerde motorclub is of wordt, maar het mag daar in ieder geval niet plaatsvinden. Overigens houden we natuurlijk goed in de stad in de gaten, zoals in de rest van Nederland. Waar motorclubs zijn die iets goed doen, is er niks aan de hand. Maar er zitten risico's aan. We weten dat daar soms dingen gebeuren, onderwereld, bovenwereld, vechtpartijen. En dat willen we natuurlijk niet, in heel Nederland niet, dus daar treden burgemeesters gezamenlijk tegenop. Daarom hadden hier dus verleden week een brief van de gemeente gekregen om het pand te verlitten. Een clubhoes past net in het bestemmingsplan van een industrieterrein. Voorkomen is beter dan genezen, zei de burgemeester. Er is gelukkig nog niks aan de hand in Leeuwarden en over andere steden ga ik niet. Maar iedereen kan de krant lezen en daarom moet je er op tijd bij zijn. Maar hij eigenlijk al klachten krijgen over de motorclubs in de stad? Nee, dus we hebben tot nu toe, zijn we nog vanuit voorzorgbeginsel, letten we overal op, maar is er nog geen nadere actie ondernomen. De Red Devils binnen actief in haast 20 landen. Ze binnen verbonden en chancebaar onder Hells Angels. Ze helpen Bigelix bij begrafenissen van leden van de Hells Angels. Op dit stuit is de oerheid dwaande om leden van motorclubs, die door de schreef gingen, het aan te pakken. In wat Nederland had de politie instructies gekregen om de bob op te zitten en weer nedig op te treden. Stel ze blijven gewoon zitten, wat dan? Uiteraard hebben we dan onze handhaving zoals het altijd gaat, dus dan kan het pand gesloten worden. Dan wees eruit zet. We zullen dat wel zien, maar ik neem aan dat ze zich houden aan de wet. Want ze zeggen ook altijd, wij zijn nette mensen. Dus of het nou een motorclub is, of een damclub, of een leesclub, het mag daar niet.